Hiemstra vindt dat er net goed stiepen is na het begin september thuisvallen en mishandelen waard. Nevens de PVV'er hier die onval een politiek motief. Verder had de landelijke PVV moeite met zijn afwijkende standpunt over holledoekjes en islamisering, zo zei het Hiemstra. Ze zijn helemaal niet blij wat ik zei over de islamisering en dat ik dit wil agenderen. Ja, eigenlijk was mij verteld, ik moest Geert volgen in alles wat hij zei. Nou ja, dat ging net wel. Ze stekt en Fries net in. Geert Wilders is verbjuster over het opstappen van Hiemstra. En ook de motivatie van dat besluit vernuivert hem. Want nevens Wilders had Hiemstra alle stiepen kregen na de oerval bij hem thuis. Ook de fractiegenoten komt het besluit van Hiemstra over het mat. Ik word vanmorgen wekker bellen door een journalist en die vertelde het. Ben je jou verrast? Verrast, zeer verbaasd. Ja, dat had ik net verwachten. Hiemstra hier net verwachten dat de islam zo wichtig bleef zou voor de landelijke PVV. Ja, nou, ik zou zeggen, ik ben wat niet. Ik hoop dat dat wat veroordeeld koer. Dat je, ik denk gewoon, nou, die 78 toerenplaat, die is grijs draait. Daar is wel een keer gebeurd, dat weet nou iedereen wel. Maar blijkbaar net, het is de core business. Nou ja, net voor mij. Dus dan moet je conclusies trekken. Hiemstra zou voor een dadelijks onjong hoe hij over die islamisering denkt. Maar Wilders zou het van neer te weten. De PVV bestrijdt dat Jelle Hiemstra ooit enig voorbehoud heeft gemaakt bij het Friese verkiezingsprogramma. Dat bijvoorbeeld vermeldingen bevat in zaken hoofddoekjes en islamitische scholen. Hiemstra gaat verder als onafhankelijk steertelid. Want het gaat om mensen om het werk, om die afvallen over, om die gemeentelijke herindeling. Geen trommelikoers. Het is wel zeer laakbaar natuurlijk, want hij is kozen op een lijst van de PVV. Hij hier zelf ook net genoeg voorkeur stemmen om in de steden te komen. De vierde zetel, want hij stiet op het vierde plak, wie ook nog een restzetel. Dus eigenlijk had hij geen recht op deze zetel. Ja, nou ja, dat kan ik een heel flauw antwoord. Ja, steeds Geert Wilders ik ooit begonnen. Dus lekker daar maar beletten.